Dit kleine plantje is een van de belangrijkste planten in de Nederlandse geschiedenis. Zonder dit biestarwegras zouden er namelijk geen duinen zijn. En zonder duinen zou de helft van Nederland niet eens bestaan. Het biestarwegras is een echte pionierplant. Hij groeit als eerste plant op de kleine zandhoopjes die ontstaan op het strand. Het biestarwegras is een perfecte zandvanger. En het kan heel goed tegen zout. Met zijn wortels en bladsprieten houdt hij zand vast. Rondom dit gras groeit een bultje zand. En dat groeit uit tot een klein duintje. Zodra het duin een halve meter hoog is, houdt het zoet regenwater vast, waardoor er weer andere planten kunnen groeien, zoals helmgras. Helmgras neemt de rol als duinvormer over van het biestarwegras. Het duin wordt steeds hoger, houdt meer zoet water vast en de bodem wordt steeds aantrekkelijker voor meer soorten planten. En daarmee kunnen er ook weer dieren leven.